In Nederland hoor je heel vaak mensen die eigenlijk wel af willen van Oranje. Al het Oranje gedoe. Nou, daarvoor zijn het café-opmerkingen of ludieke opmerkingen op een feestje. En inmiddels zijn er ook wat van die ludieke organisaties. Het nieuwe Republikeinse Genootschap en Pro Republica. Dat zijn dan mensen die willen via de apolitieke weg, denken ze, dat te veranderen in de republiek. Nou, dat kunnen ze wel op een naïeve buik schrijven, dat gaat natuurlijk niet werken. Het is nu zo dat de hele Tweede Kamer en de hele Eerste Kamer, die lieden die daar nu zitten, hoe die partijtjes allemaal heten, dat weet ik niet, maar die lieden die er nu zitten, die hebben allemaal een eed van trouw afgelegd, expliciet aan de koning. Dus niet alleen aan de grondwet, nee, ook nog eens expliciet aan de koning. Dat betekent dus eigenlijk dat dat gewoon allemaal ordinaire orangisten zijn. Hè? Of doodgewone orangisten, niets meer en niets minder. Hè? Nou, dus de hele Tweede Kamer bestaat nu uit orangisten. Wij met de Republikeinen, zo heet onze partij sinds kort. Wij met de Republikeinen willen ook zetels in de Eerste en Tweede Kamer. Want in Nederland is 20 tot 50% in peilingen voor de Republiek. Dat verschil hangt af van de vraagstelling. Dat betekent dus gewoon dat wij gewoon recht hebben op een groot aantal zetels in de Tweede Kamer. Wel, onze partij die is niet ludiek en die is niet apolitiek, die is puur politiek en die gaat puur enkel en alleen voor zetels in de Eerste en Tweede Kamer. Wij willen zetels in ons Nederlandse parlement. De Republikeinen horen in de Eerste en Tweede Kamer. En het is aan het Nederlandse volk om de oogkleppen eens af te doen en niet langer denken dat het allemaal maar paradijselijk is, dat oranje gedoe. Nee, alle ellende komt door oranje en alles wat goed gaat in Nederland komt door de Republikeinen. Zo mag u het wat mij betreft bekijken. Nou, u hoeft alleen maar ons te steunen met een lidmaatschap of een kleine donatie, of een grote donatie, mag natuurlijk ook. En daarbij halen wij zeker 1 tot 10 of meer zetels in de Tweede Kamer. En kunt u voortaan altijd stemmen op Republikeinen. In plaats van op die orangisten die met uw stem nu trouw gaan zweren aan de koning. Steun ons, word lid, Republikeinen, word lid van de Republikeinen. Of doneer de Republikeinen.